Sneu wie het Wersavier. Er waard weer een auto in de fik tussen in de Ljouwerterwijk Huzum. Het wie zo'n eind december al de zonde keer. In december wie er meerdere gevallen. Er ben ik bielen van de man die dat ding had. Zo kunnen we hier ik Shen. Het is natuurlijk moeilijk om de man. Op basis van die beelden kun je niet herkennen. Nee? Dat is een beetje moeilijk om te beoordelen. De politie vreegt dus wel dat je op basis van deze beelden misschien iets trooien kennen. Ja, dit zijn camerabeelden uit een hoes onder Vincent van Gogh zitten, voor de duidelijkheid. Ja. En daar is die een auto voor die het in de brand is. Herkent je Marien? Dat was Ik heb daar in de buurt om het hoekje wennen inderdaad, jarenlang. Komt het heel dichtbij. Ja, dan best al blierd als de fut best. Want ja, dan staat de auto veilig. Maar het is inderdaad saai in een manetiert. En een heel soort mensen daar binnen ook benauwd. En dat begreep ik wel, dat op een gegeven moment dat het alleen maar slimmer wordt. Op het moment dat zo'n man net, of vrouw, ken natuurlijk ik, dat zo'n pyromaan net pakt. Ja, wat is het te zeggen dat het volgende net een keer een hoes is of de kerken, weet ik of van praat. Dus dat is zo'n ik beelden wijzen van dat hij of dat er iemand bij de Curioskerk die bezig was had met vloeibaar brandstof. Ja, dat bier samen, maar het is net duidelijk dat het hetzelfde is, want dat is natuurlijk nooit zeker. En ik beelden in groepsapps van ik had dus een masputsen die zien auto is ik in de fik stutsen, dus die werd min in de nacht wekker. Die zeggen in een vlam, die door het raam hiepen, de gordine hiepen en die shotten in de brandweer bij zijn auto steen. Ja, die schrok me de pleur. Ik in deze week, een van deze. Ja, dat die zei zo'n geval. Ja. En wat natuurlijk wel apart wie, op een gegeven moment doekten er beelden op social media die dan echt nog blijkbaar scherper maken. Wie ergens op een beveiligingscamera wie dan iemand te zien van wat doet die man daar? En die beelden ze dan AI hellen om het wat scherper te maken, want dan kon je misschien wel herkennen. En vervolgens binnen die beelden maar gewoon samen op social media kwak. Ja, ik snap wel dat je zo'n man vinden willen, maar dat werd op basis van die camerabeelden van de kerken. Wat net dezelfde hoe te wijzen als van die autobrand. Dus hoe vier gooi je dan maar je eigen... Dat vind ik wel een hoe neem je dat? Een slippery analyse slope? maken. Ik ga misschien werd die brand precies wien. Ja? En ze ben al op een kruising. Op het einde van de stritten. Of west vanuit de Vincent van Gogh zit de Big League Sama vluchtkist het Julianenpark in. Ja. Wat er op die beelden ik die in had. Okay. Dus dit is geen garage, maar wordt minder kans erin. Zet hem ergens midden in de stritten. Die auto bedoelt. Ja, minder, dus minder makkelijk is om gauw votter in. En mensen die er op een hoekwijnjes, die hield tussen was een dubbel voor. Ja, maar goed, geen garantie. Maar ik vreeg me dan hoe gaat de politie dit aanpakken? Want je mat hem dus op hete daad betrappen. Is er eigenlijk niks mooi? Hak ik al af. Extra surveilleren begreep ik. Eigenlijk mag het ook gewoon inderdaad... Ja, dus zoest haast deze god daar een week lang in de bosjes lezen op hoeken. Ja, maar dat weet die pyromaan misschien een keer. Ja, misschien wel, maar ja. Ja, en dan ben van een week ik alweer in oren weeken in jouw auto's in de brandvleen. Dat kan tafel wijzen, maar het ken ik dat deze man het even ergens doors beziekert, omdat er wie dat huis extra in de gaten houden wordt. Ja, want dat de politie daar extra surveilleert en binnen de onderkant net. Ja. Maar rint hij dan gewoon in Jerk en Nee, dat weet ik niet. Maar van wie op die beelden wordt te zien dat er inderdaad iets van brandbare vloeistof bier had. Ja. Maar ja, dat vreeg ik al af. En dat maakt op een gegeven moment opwijzen. En dan komt er bij het benzinestation van... Maar wat benzine. Wat is de lol dat je eruit, Harry Freek, me dan nou? Ik bedoel, hij rent elke keer wel futleuk. Het is net zo dat er dan nog... Hij is ziek. Als een pyromaan ben je ziek. Ja, precies. Maar dan de kick is dus dat ze iets in de bronvla en dat is dan zelf heel snel fut. Dus kijk, dat is vuurwerk. Snap ik geen reet van. Dus krijgen we die discussie weer. Precies hetzelfde. En natuurlijk is dat wat oors, maar het principe is wel hetzelfde. Nou ja, fijn dat het even... Nee, maar het principe is wel hetzelfde. Je krijgt het niet meer ergens. Het is helemaal 100% hetzelfde, maar toch. Schrikken ze mensen verbosje, snap ik niet. Maar ja. Ga je nog op het East-West van een week? Nee. Dat koeien ik net toch? Daar gaat 2 mensen bezocht op het Riepsesgepolder en binnen staat er heen gaan. Ja, maar even zien naar die beelden. Hoe begint het? Want zo. Een soort kluun op het die en ander druist erheen. Ja, dat ligt een beetje hier Zatterlei is nou dus ik vernield. Dit is een soort verslaving voor die mensen bijna. Dus... Maar dat ben ik goede beelden. Zo die de jong mooi man. Altijd slagen binnen het mooie beelden. Maar dit bij mensen die, nou dan had het 1 nacht vers en het 1 keer min 0,2 was. Ja.
En dan stonden ze weer bij de Rieptjerkenpolder. Maar dat vind ik mooi. Dat En natuurlijk stonden wij er weer bovenop bij de camera. Maar dat is elke winter hetzelfde. En dan heb je die beelden en dan zetten we dat op Facebook en dan 100.000 likes. Ja. En dan heb je 2 reacties. A, nou, mooie beelden, prachtig leuk. B, maar dan had je een één activatie, dan is die iets beter dan je hem vernield voor de rest. Ja. En dan denk je, het is wel winter in dat is Friesland. traditie. Traditie, Ja, dit is jet erbij. traditie. Ik vind het fijn dat het er is. Zonder Wat dit... is dan de magie van de Riepsterkste polder? Ja, daar kun je heel snel rieden. Omdat het ergens niet in. Daar Er lijkt het stiet mooi een gauw. moene, er stiet een moene en Maar het is hij mooi. laat sneeuwen en dan komt die ene kapper media, komt mooi synchroon. Elke keer hetzelfde. En wij zetten dat ook. Nou, dat is En net hartstikke elke keer dit hier al 2 keer, want het Ja, is dan, dat weer, ik. dan is weer even... Ja. Dat, ja, Je dat- gaat dan net een eigen om, dan vat de rins uit het vette helling en dan die kant op te gaan. nee, Nee, absoluut. Nee, wij starten YouTube op voor dit soort filmpjes. Ja. Maar En, en de magie van de Riepzeggenpolder is natuurlijk dat als je daar tot iets zakken, wat natuurlijk vaak gebeurt, is dat je dan gooi je het 10 centimeter naar beneden en de beer er weg. Dus je verdrinken dan heb je Nee. wel. En daar is altijd Leo Skuul. Die heb ik dus dit hier net zien. Leo Skuul is wel een art heel legend die een enorme verzameling heeft. En dan zeg ik bijvoorbeeld, dat heeft hij dan te kijken. Wat heeft hij dan? Nou ja, dan draai je brandstoftanks van een woorden Israëlische jetfighter. Nou, prima. Ken dat? Ja. Ja, die had hij dan gewoon in de woestijn. Had hij dat hele, maar dat weet toch nog in die Oh, toen kon het nog. Toen minden ze nou gewoon de goede kant. Maar Zo, statement tussendoor. Ja, ga door. en Leo Skuil hier vroeger een eegje op de beppen van Minanda. Oh. Daar moet- De dat hebben beppen. we toen in 40. Ja. En hij had ze hapt. Ze volgens haarzelf net. Dus dat weet je nooit. Ik weet het net. Wie het En net. volgens Leo? Ik heb Leo nog net op mijn reactie vregen. Leeft een paken van Miranda ik nog? Nee. Oh, dus Ja, Leo de- Marberry? alle opties ben weer op tafel. Ja, First dates? Ja, oké. ja. We kennen onze repo. Ja, gaan we doen. In 2023 botste een taxibus op een lijnbus van Arriva. Efter die blikken dat de chauffeur GHB in haar bloed hier. Zij is Ja, keer... van het taxibusje. Hè? Van het taxibus. Dat, Nee, klopt. Zij is keer toegestaan hoeveelheid. Er wordt nou een celstraf eerst van Olverman, waarvan fjouwer voorwaardelijk. We hadden al eerder eens horen hoe hier onder invloed. Deze vrouw hier 2 ben onder in de buske, die ze voortbrengen zo naar speciaal onderwijs. Ik zou never nooit bewust GHB gebruiken met kinderen in de auto, dat zei de vrouw. De enigste verklaring van de GHB in haar bloed wie nevens de vertochter dat zij het per ongeluk nam hier. liep het mij inderdaad de jinnigste verklaring. Haar partner bewaarde het god in de koelkast, mjukst maar frisdanken. Ik heb het idee dat het toch haar net loost. Nou, het is natuurlijk net de jinnigste verklaring. Ik snap wel dat zij dat zei, dat het in haar eigen de jinnigste verklaring is, maar dat is natuurlijk net zo. En als ze veroordeeld wordt, dan zit de rechter dat ik net zo. Maar daar is nooit wat GHB. Per ongeluk, in de nee. koelkast? Dat Nee. iedereen toch, we gaan toch al wel eens. Ja, Nee? Nee, net herkenbaar. Nee. Oké. Oh, ja, er bestaat niet de enige in, denk ik. Oh, nou, Nee, sorry. Ja, maar zie hier dat wordt wel omdat ze dat wel eens broekte om van jeugdtrauma's uit te komen, of die te vergeten of zal je GHB? Ja, dat zit in het verhaal toch? Of dat is in de rechtbank. Ze weer verslaafd gewoon en, Ja. en ze ziet al, ze al 2 weken net met hoorn. En dan zie ik een medicijn om er van uit te komen. Hier ze en nou ja, een man hier er dus nog wel in de koelkast. Ja, En dan, dat had ze. als je er verslaafd om binnen, maar je bent een crack 2 weken oud, dan is de jinnigste verklaring dat ze het per ongeluk innaam heeft. Dat In de wel cynisch. denk ik wel. Nou ja, en wat vind je van die Olverman eigenlijk? Even fjouwer onder betingst. Ja. Dat vind ik dreig. Ja, Ze hebben natuurlijk wel gelokhoorn. Echt gelokhoorn. Dat er zou wel in dat taxibusje, als in de lijnbus, dat er geen deren vallen binnen. Want Nee, het is echt maar- een frontale botsing geweest. het scheelt net vol. Ah ja, het scheelt net vol. Maar Nou ja, er die is echt twee heel banden, 4 die- levenslang binnen inderdaad- woningen. Ja. wat Dus hebben ze wat er nodig houden, die Als mee? dat daar op de papier gezien, ik weet het net uit de hollen, maar daar ben ik gewoon die haar echt nou ja, levenslang letsel. Die zit nog altijd in een rolstoel ook, in Ja. dat famke. Ja, klopt. Ik vind het wel onderlege kant. Ik vind het, ze is maar hoogst onverantwoordelijk. Ja. Dus dan, Dat is ook de optie minst. precies. Maar dan gaat het weer, oké, als het net Maar ja. bewust dingen had. Nee, maar ik geloof dat niks. Maar goed. Nee, oké, maar dan tinkst. Stel nou, het wordt bewezen dat ze het net bewust nam had. Onbewust. En dan, maar ze had dat toch toch gewoon, dat er iets net goed weer. Ja, en dan toch wordt ze met 2 en dan benen is de diep op. verslaafd onder, ze wist precies wat Hoe dat viel. wat het doet. En dan staat zacht En dan denk je, oh, dan heb ik van de morgen toch de verkeerde suderans pakt.
Ja. Stel dat het zou weer. Maar goed, En dan gaat ze alsnog de dik op. het lijkt heel raar. Maar goed, ik vind Alles kijntje in. ik heb altijd wel respect in die zin voor de ochtends en dit soort dingen. Om dit, maar wij zijn er nou net bij in de ochtendschool. Dus wij oordelen van nou hier. Nou ja, nou. Is een van jullie hem gelovig opvoeden? Ja. Ian van u, nou ja. Allebei, ik- dus- Of zeg ik nou ja, omdat hij gelovig opvoeden is? Maar Ja. en hoe in de praktijk, doe je daar nog wat mooi? Nee. Doe er niks meer mee. Ik ben niet. trouwens net thuis echt zo gebracht, maar op scholen, christelijke basisscholen en bij alles wat hebben hier tussen. Wij moesten vroeger dan naar het Bibliotheek kerken. 1 keer in de 2 weken. Ik heb 2 broekers. Nou, dat is een de ADHD-festival natuurlijk. En dan zitten we dan urenlang in die bankjes. Oh, jongen. Beetje jongen, beetje preekjaren. Trauma's, jongen. En dan op een gegeven moment heb ik wel allemaal kauwgom in het hierbouwkoor natuurlijk. Ja, en dan, Oh, wij kunnen dan piepermuntje. ja, bij ik natuurlijk. Ja, tuurlijk. Dat wie gereformeerd. Hè? De christen hier pepermuntje uit de preek begon. Pepermuntje. Pepermuntje. En dan weet altijd zo lang mogelijk doen. En dan, nou ja, eigenlijk weer de preek haast altijd langer dan het pepermuntje. Maar En ik snap dat ik geen klap van. Nee? Van die hele preek, nee. Dat ging altijd volledig hoe die hinnen. Nee, dat snap ik geen klap. Zie je geen invloed? nou ja, op een gegeven moment... Je bent een goede dominee. Ik heb echt wel een weerzin. Ik heb er echt De een dominee is weerzin Bomman. Wij wensen hoe de dominee. Dus ik zeg hem net als dominee, maar als Bomman. En die is Oh ja. dan Oké. best een verhaal te gaan. Maar als er dan geen reet van snapt is, dan Nee, ik snap er helemaal niks van. had dan net misschien ambitie om het dan zelf te doen. Nee. Het ondernemen, mag zelfpredikant worden. Want zo zie je namelijk nog die heel kant zo. was Het was toch- een predikant worden, kies naar alle grachten gauw in de bak. Maar liefst 64 van de 200 PKN-gemeenten in Friesland zijn op zoek naar een predikant. Ze zullen wel iemand die christelijk is. Ik moet zeggen, Nee. en Niet ik geen weerstandje in. en die een opleiding theologie gewoon heeft, dus zo snel zit net van de bak in. Oh, Janko had nog van de week eens beginnen. Oh, ik nog eerst stellen. Nou, Liep hier mij ben toch? ik. Ja, hier ben ik. Gewoon Ja, binnen erin. Ja, ik hou wel een preekje. ja gewoon hè, die toe kan belullen. Pauwpootje even erbij. Ja, Interactief. ik wist wel van de Voor de maatje van mooi nijgedraadje. vormjouwing. Ja hoor, De zeker. nijgen Leven draadje. steps erbij. Dat is eigenlijk wel een Ja, beetje. eigenlijk Het is wel- zit het ergens wel in me natuurlijk. Ja. Ja. Het is toch wel goed om Nou ja, en misschien doe niet me eigen, Christ. Het klinkt wel goed. zo snel Met een zijn eigen, achternaam. zo snel Ja. een eigen kerk beginnen willen. De Nee. Christuskerken. Als je, nee, De kerk van Christ. maar stel volgelingen. Christelijke gemeente. Er is wel van die sectes in. Dat is dan wel eens op Ja, Netflix. Er is wel een beetje voor. Nou, misschien dan later nog eens. Ik heb nooit een documentaire ding, maar later als die film kleren is, dus Ah, ja. ja, misschien Dan, dat ik wel eens een secte beginnen kan. En dan extra secte werd de secte dan een bepaalde rol had of maar dat werd van Miranda. Nou, die heeft er niks voor te zussen dan. Die is dan onderdeel van de secte. Ja, die vindt dat wel heel goed. Vrouwen onder druk en zo. Ja, Ah, dat lekker. hartstikke leuk. Lekker op het beeld. Nijsmakkers.